Goedenavond, dit is Zeeland Nu. Het nieuws in Zeeland van vandaag, zaterdag 23 augustus. Vannacht stapten een kleine 100 mensen in Middelburg op de fiets om bewustzijn te creëren voor de onveiligheid van vrouwen in de nacht. Aanleiding was de moord op de 17-jarige Lisa uit Apkoude en 2 andere geweldsincidenten tegen vrouwen. Genoeg is genoeg. Wij eisen de nacht. Want ook in Zeeland voelen vrouwen zich regelmatig onveilig. Ik heb mijn koptelefoon op, maar op het zachtste niveau, zodat ik wel alles hoor, maar afwezig lijkt te zijn. Ik heb wel vaak dat als bijvoorbeeld ik 's avonds alleen rijd en er komt een scooter, dat ik altijd toch blij ben van oh, hij rijdt gewoon voorbij. Ook veel mannen fietsten mee. Ik heb zelf het geluk dat ik geboren ben als witte man, hetero. Dat geeft je gewoon een privilege in de samenleving. Maar het is goed om erbij stil te staan dat heel veel mensen dat privilege niet kennen. Hoe je het ook bent of keert, femicide gebeurt door mannen. En dan is het ook belangrijk dat je als man dat erkent en steun uitdraagt. Eigenlijk zou ik het liefst willen dat iedereen gewoon kan fietsen wanneer die wilt. En dat hoop ik eigenlijk hiermee te bereiken. De rotonde hier in Terneuzen vlakbij Douw is dit weekend afgesloten voor al het verkeer. Dat heeft te maken met verbredingswerkzaamheden aan diezelfde rotonde. De rotonde die wordt uitgebreid. We noemen dat een turborotonde, dus met dubbele rijstroken op de rotonde. Nou, je zag met name in de spits dat het te druk werd en daarmee ook te onveilig. Vandaar dat we nu de rotonde grootschalig aanpakken. Eigenlijk had de rotonde al in 2023 klaar moeten zijn. We hadden wat meer infrastructurele werken te doen, zoals deze. Daarin hebben we moeten prioriteren en toen is deze ietsje naar achter gegaan. Dus vandaar dat hij ietsje moest wachten. De omleidingsroutes worden tijdens de werkzaamheden aangepast. Dat zorgt voor verwarring onder de weggebruikers. Als je vanuit het zuiden komt en je neemt de tunnel, dan is de laatste afslag die is afgesloten, die kun je niet nemen. En sommige weggebruikers laten zich daardoor verrassen. Dus mijn tip, mijn advies is ook, lees de borden. Het is niet alleen in het Nederlands, ook in het Frans, het Duits en het Engels aangegeven. Lees ze, zodat je echt weet hoe je moet rijden, want het is anders dan anders. Begin september wordt de rotonde nog een keer volledig afgesloten. En er komt daarna ook nog wel een afsluiting, niet zozeer van deze rotonde, maar van de rotonde die hier naast ligt. Dus dat zal ook nog wel wat hinder geven. De werkzaamheden moeten 15 september klaar zijn. Trouwen. De meeste mensen doen het maar 1 keer in hun leven. Vervolgens blijft die dure bruidsjurk op zolder liggen. Zonde van het geld en de jurk, dachten deze vrouwen die meededen in Oostkapelle aan de 15e editie van Trash the Dress. Doen wat je op een bruiloft niet zou doen met je jurk. Je kan mooie foto's maken, maar je kan zeker ook gekke foto's of in een boom. En natuurlijk wat we met z'n allen doen, het water in. Dat is al het hoogtepunt van de dag. Even wat anders. Even in een andere rol kruipen, zeg ik dat maar eventjes. Je maakt jezelf mooi en je gaat op de foto met z'n allen gewoon voor de fun. En het is gewoon leuk. Toch zijn er maar weinig bruiden die hun originele jurk hebben aangetrokken. Jij vindt het gekocht, dus mijn eigen bruidsjurk hou ik. Ik was er zelf heel erg blij mee, dus dan ga ik hem ook niet wegdoen, zeg maar. Via Marktplaats. En ik koop ze elk jaar op en het ene jaar verf ik ze. En deze was te mooi om te verven, dus die hebben we gewoon zo gelaten. En je hoeft zelfs niet eens getrouwd te zijn om mee te doen. Hoop je uiteindelijk ooit nog eens echt te trouwen? Ja, zeker. Wat voor jurk doe je dan aan? Ja, daar zit ik dus nog over te twijfelen of dat ik echt traditioneel wit ga, of lichtblauw, of een beetje babyroze. Daar heb ik nog niet echt over nagedacht. Hoek speelt de eerste thuiswedstrijd van dit seizoen in de tweede divisie. En krijgt meteen in de eerste minuut een waarschuwing. De bal wordt voorgezet op Ian Belen en dan redt Finn Murre. Belangrijke redding. Anders stond de Koninklijke HFC al meteen op voorsprong. Dan aan het einde van de eerste helft een corner voor Hoek. Die gaat over Steve Schalkwijk heen, maar dan is daar Wout den Engelsman die bijna raak kan koppen. Daar was bijna de openingstreffer. Maar scoren, dat gaat Hoek dan toch lukken in de tweede helft.
Silvio Hagen wordt hier diep gestuurd. En chipt de bal over de keeper van de Haarlemse club heen. 1-0 voor Hoek. Hagen die vorig seizoen ook al zo vaak scoorde en belangrijk was voor de club uit Zeeuws-Vlaanderen. En dan wil de ploeg natuurlijk ook doorgaan. En dat doen ze aan het einde van de tweede helft. Vrije trap komt via Gertjan Martens bij Din Sulla terecht. De nieuwe spits. Hij staat net 5 minuten in het veld. En zorgt dat Hoek al na 2 wedstrijden 6 punten heeft. We begonnen vandaag met veel bewolking en in het zuidoosten van de provincie viel in Zeeuws-Vlaanderen ook nog wat regen in de ochtend. Maar al snel werd het droog, begon de bewolking te breken en kregen we in de loop van de dag steeds meer zonnige momenten. De wind was matig en kwam uit het noordwesten tot noorden en we hebben een maximumtemperatuur daardoor wat lager dan de afgelopen week met 19 tot 21 graden gekregen. Vanavond is het nog lang zonnig en er is nauwelijks bewolking en ook komende nacht blijven er brede opklaringen. Bij een zwakke wind die helemaal wegvalt zal het gaan afkoelen naar 9 tot 11 graden op veel plaatsen. Vlak aan zee wordt het ongeveer 12 tot 15 graden. Morgen houden we veel zon en het wordt 20 tot 23 graden bij een zwakke tot matige wind uit de noordelijke richting. En ook volgende week wordt het geleidelijk warmer met in eerste instantie veel zon en later vrij zonnig weer. Ook wat bewolking, een hoge temperatuur van 24 tot 27 graden en wellicht later in de week een plaatselijke bui. En tot zover deze Zeeland Nu van deze zaterdag. Graag tot zometeen, dan met het weekoverzicht.